Ontbijtwurms. Voor 5 personen. Nodig 1 rol kamp-en-kloor croissantdeeg. 1 volwassene met een oom. Bakpapier. Naar keuze suikerlodepasta, boter, suiker, jam, smeerkezen of een ander smeuig stoetbeleg. Dan verwarm de open vuur zoals op de verpakking van deeg staat. Leg vel bakpapier op een bakplode. Spreid de plak deeg uit op het aanrecht en snijd er met een gewoon tafelmes stroken van om en nabij 1 centimeter breed. Rol de stroken tot een rolligje over het aanrecht totdat je mooie wurms hebt. Leg de wurms in schiere kronkels op het bakpapier op de bakplode. Zorg ervoor dat ze elkaar nooit roken. Als de bakplode eruit zucht als een krioelende bende met wurms en het deeg op is, kun je de wurms bakken. Dat duurt om en nabij 13 minuten. Maar laat de volwassenen zo nou en dan maar even kijken of ze niet verbranden. Als de wurms klaar zijn, leg je ze voorzichtig in mooie scholen. Let op, pak ze nooit te snel op, de wurms zijn heet. Tip: laat een koppel over de randen kronkelen. Geef er per persoon een klein bakje bij met het beleg dat ze uitkozen hebben. Dan kan elkeneen de wurms doorin stippen. Lekker met een glasje fris appelsinesap of een kopje thee. Tip: de wurms vindt het ook lekker om in een zacht gekookt eigie stipt te worden. Lekker vies om te zijn, steek een wurm in een eierbei.